Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor openbaar bestuur. En met wie heb ik het vanavond het genoegen? Met Rian de Feiter. Dankjewel voor de uitnodiging. Nou Rian, geweldig dat je gekomen bent. Rian, waar ben je geboren? Ik ben geboren in de Val, dicht bij de Grieten. Dat is een gehuchtje niet zo ver van Terneuzen. En daar ben ik opgegroeid als enigst kind. En ik was hele dagen op stap met mijn fietsje en met mijn hond. Ja. En ik heb daar een heerlijke jeugd gehad. Want juist omdat ik enigst kind was, ging ik altijd naar de Val spelen. En je ziet het fotootje. En als ik dan aan het wilde meespelen, dan zeiden ze altijd tegen me: breng eerst die hond van je naar huis. Daar waren ze bang voor. Oh ja, natuurlijk. Van zo'n hondje moet je toch eens kijken. Fikkie. Fikkie. Hij heette Fikkie. Zo'n klein hondje, daar waren ze bang van. Maar ik heb een heerlijke jeugd gehad, daar in de Val. Ja, dat mooi, wel. Ja, ik kom er ook wel eens, ook als gids en zo. En ook je kent daar een aantal mensen. Ja. Goed, gaan we het nou niet even over hebben, want je bent in het openbaar bestuur gekomen. Maar eerst wil ik weten eigenlijk, ja, hoe ben je nou opgegroeid en welke scholen heb je gedaan? Is goed, dat zal ik eens vertellen. Ik ben dus inderdaad als kind opgegroeid in de Val. Ik ben naar Zaamslag gegaan, naar de lagere school. En later heb ik in Hulst het Jansenius Lyceum afgemaakt. Het tegenwoordige Reinhard College, Ja. maar toen was dat nog het Jansenius Lyceum. En dan ben ik naar Amsterdam gegaan, naar de mensendiekenopleiding. Er was maar 1 opleiding in Amsterdam. En daar ben ik naartoe gegaan in eind jaren 60. Dat waren hele roerige jaren. Ja. In 1966 was net het huwelijk van Beatrix en Prins Claus gesloten. Nou, dat was echt de tijd van de provo's, de mariniers. En als ik dan s'avonds om 11:30 daar aankwam op het station, dan pakte ik vlug mijn fiets en ik fietste zo hard ik kon. En ik had toen een kamer aan de binnenkant. Nou, dat is in de Chinese buurt. En dan gooide ik vlug mijn fiets tegen de boom en ik rende naar boven. Maar ik heb daar een heerlijke tijd gehad. Ik heb daar jaren gezeten en ik heb er ook veel vrienden aan overgehouden. En het is zo, als ik naar Amsterdam ga, nou, ik kom er nog zo graag. Hè. Ja. Als ik dan die stad in rijd, dan denk ik, ah ja, hier kan ik de weg. Ja, ik geniet daar enorm van. Ja. Ja, Zeggen mensen die ik wat ouder in? Dat is oefentherapie, dat is eigenlijk leren door middel van oefeningen. Patiënten met rugklachten en nekklachten en allerlei andere klachten weer gezond te worden. Ja. En het is wat anders dan fysiotherapie. Daar wordt vaak gezegd, nou, ik heb last van mijn arm en je probeert die arm weer in orde te krijgen. Maar bij mensendieck wordt gekeken naar de basis. Je kijkt naar iemands totale houding en je gaat kijken door middel van aanleren van oefeningen hoe je die houding kan veranderen en hoe je een heleboel oefeningen kan doen om zelf weer van die klachten af te komen. Ja. En het is ook zo, als je dan later weer last hebt, dan denk je niet van, oh ja, ik moet mevrouw de Feiter weer bellen. Nee, dan denk je, oh, wat moest ik ook weer doen? Ik kom nog patiënten tegen die zeggen, ik heb mijn schriftje met de oefeningen nog en ik doe ze nog. Ja. Dus ja... Nou, hier zit er ook iemand. Ik heb een keer iets in mijn nek gehad. Ja. En dat heette Cesar-therapie. Ja, nou, dat is daar een zusje van. Oh. Tegenwoordig is dat ook samen. Oefentherapie Mensendieck en Cesar, dat is nu 1 opleiding oefentherapie. Ja, en ik weet nog goed dat zij mij onderwees, want ik was best een eigenwijs ventje toen, lang geleden. Hij zegt, het is net of dat je een boek op je hoofd moet doen en dan moet je omhoog duwen. Ja, dus als ik dan in de vergadering zat, ik zat me een beetje te ergeren van pijn en dan deed ik het zo en dan, zo was het. Hè. En daarom zit je nu nog zo rechtop natuurlijk, omdat je dat toen gehad hebt. Jong geleerd is oud gedaan. Dat is waar. Ik moet wel zeggen, het was echt dat vak, dat beroep, dat was mijn hobby. Het mensen weer van klachten af kunnen helpen. Dat geeft zo'n enorme voldoening. Ja, ik ben blij dat ik dat zo lang heb kunnen doen, want ik had op een gegeven moment... Ik ben in 1970 teruggekomen naar Zeeuws-Vlaanderen, ben toen getrouwd en ben in Axel, in de beoogste Blijsestraat, een mensendieckpraktijk begonnen en later ook in Terneuzen en in Hulst. En tot hoe lang ben je dan in dat vak daar ben ik mee doorgegaan tot ongeveer 2010, 2012. Ik heb ruim 40 jaar gedaan en daarna deed ik nog wel eens wat groepjes. Maar toen ben ik af gaan bouwen, want toen dacht ik wel, als ik nog iets anders wil,
gaan doen, dan moet ik nu wel ook de omslag maken. En dat heb ik toen gedaan. En ik wist ook wel, na zoveel jaren, hoe je een rug en een nek weer gewoon in orde moet krijgen en hoe het allemaal gaat. En toen heb ik inderdaad wel gekeken, zal ik misschien eens iets anders gaan doen. Ja, en hoe ben je dan zo in het openbaar bestuur gerold? Nou, ik zal je dat vertellen, Jan. Ja? Dat is zo gekomen. In 2008 was er een actie van toen Carla Pijs. En dat was... Zij was toen commissaris van de koning? Van de commissaris van de koningin. In Zeeland? Ja, inderdaad. En zij was commissaris en toen zouden er waterschapsverkiezingen zijn in 2008. En toen vonden toch de Vrouwenraad, maar ook de commissaris, dat het goed was dat er meer vrouwen in het openbare bestuur zouden komen. En het waterschap, welke was dat? Dat was in 2008, was er een verkiezing en dat was voor waterschap Zeeuws-Vlaanderen. En dat is later in 2010 gefuseerd met waterschap Scheldestromen. Maar toen was er een actie, Water zoekt vrouw. En dat was eigenlijk wel een hele leuke actie. Dat was in Middelburg. Ja, Water zoekt vrouw. En daar ben ik naartoe gegaan en toen waren er toch een heleboel waterschappers, ook uit Zeeuws-Vlaanderen, die zeiden, zou u niet bij ons op de lijst willen komen en meedoen aan de verkiezingen. En dat heb ik gedaan. Toen ben ik gelijk als fractievolger in waterschap Zeeuws-Vlaanderen terechtgekomen. In 2010 werd ik gevraagd door een partij in Terneuzen, wil je niet meedoen aan de gemeenteraadsverkiezingen? En toen zei ik, politiek, dat is toch het laatste waar je ooit aan begint? Moet je nou eens zien. Ja. Dat zei ik in 2010. En dan heb ik meegedaan aan de gemeenteraadsverkiezingen in 2010 met voorkeurstemmen gekozen. En ik heb tot 2019 dan in de gemeenteraad gezeten. En dan van 2015 tot 2019 was ik dagelijks bestuurder wegen en beplantingen van waterschap Scheldestromen, wat dus echt Zeeuws-breed is. En dat heb ik met heel veel plezier gedaan. Oké. Ja. En hoe ben je dan zo in de gemeente Sluis wethouder geworden? Ja, het was zo, er was een vacature ruim een jaar geleden, dat was dus dat zomer 2019. Ja. Zomer 2019 kwam er een vacature in de gemeente Sluis en toen werd ik gebeld door Lia Flikweert, die ik nog kende vanuit het waterschap. Ja. En die zei van, nou, zou je daar geen belangstelling voor hebben om dat te doen? En ja, dat leek me wel heel geweldig. En welke partij is van Ria? Dat is Onafhankelijk West. Ja, Onafhankelijk West. Daar ben ik toen door gevraagd. En ik heb dat met heel veel plezier aangenomen. En ik moet je zeggen, ik heb er nog nooit spijt van gehad. Nee. Ik doe het met heel veel plezier. En ik probeer me er inderdaad voor in te zetten. Maar ik vind ook de mentaliteit, het is heel open. Ja, daar geniet ik wel heel erg van. Dus zo ben ik hier gekomen. Maar ik heb toen wel gezegd, ik wil het doen. Maar tot de nieuwe gemeenteraadsverkiezingen, dat is in 2022, maar nu zijn de Tweede Kamerverkiezingen, maar het jaar daarop, 2021. Ja. En in maart 2022 zijn de verkiezingen voor de gemeenteraden. Toen heb ik gezegd, nou, ik wil dan blijven tot maart 2022 en ik wil in Axel blijven wonen. Want voor die paar jaar te gaan verhuizen, dat zag ik niet zitten. Dus ik heb nu 2 keer ontheffing gehad van de raad om in Axel te blijven wonen. Ja. Dus dat is wel heel aardig. Nou, het is wel zo, op de website van de gemeente Sluis is er ook een foto van jou geplaatst. En ook de portefeuilles die je hebt. Ja, inderdaad. En daar heb je dus 3 van uitgekozen. Ja. En welke wil je graag naar voren brengen? Ik zou graag het willen hebben over sport. En over verkeersveiligheid en over duurzaamheid. Okay. Ik zou het liefst beginnen met verkeersveiligheid, want dat is natuurlijk toch wel heel belangrijk. En dat gaat ook alle burgers aan, maar vooral het even benoemen. De verkeersveilige route naar de school, de kustschool in Katzand.
Want het is, de school in Zuid-Zande is er niet meer, de school in Nieuwvliet niet en de school in Retrangement niet meer. Dus de kinderen van die 3 dorpen gaan op de fiets naar de kustschool in Katzand. En die moeten dat drukke kruispunt Potjes oversteken. Hè. Dat is de doorgaande weg van Breskes naar Sluis. En die moeten ze dan oversteken. En daar wordt gekeken samen met de provincie en het waterschap om daar borden te zetten. Oh ja. Zodat het wat meer opvalt dat kinderen daar de weg oversteken. Ja. Hè. En doe je dan ook iets speciaals met de eerste schooldag? Dat kon nu niet. Hè. Nee, dat bedoel ik. Je kon niks doen, je kon niks openen en we hebben nog wel hesjes uitgedeeld en helmpjes voor de verkeersveiligheid, maar dat is gewoon aan de directrice gegeven door de meneer van het ROVZ, dat is Regionaal Overleg Verkeersveiligheid Zeeland, die heeft die uitgedeeld. Je kon natuurlijk nu in deze periode er ook niks verder aan bijdragen en de school volgt nu ook wel verkeersveiligheidslessen, heel intensief, zodat ze ook een verkeersveilige school worden. En natuurlijk het aandachtspunt boerenhol, want dat is wel een belangrijk iets. Je leest daar ook wel eens over in de kranten, denk ik, hè, dat er dat toch een probleem is. En de kust, het is druk. Ik zag nu vandaag in de krant dat er veel Nederlanders weer een vakantie geboekt hadden in eigen land. En we gaan wel kijken om samen met de provincie en het waterschap te kijken hoe we die wegen naar de kust het beste kunnen benutten. Want dat is natuurlijk wel belangrijk. Heel belangrijk. Ja, dat wel. Ja. En de tweede waar je wilt kiezen uit je portefeuille? Sport. Sport. Ja. Ik zie het. Sport, dat heeft natuurlijk ook te maken met je achtergrond als oefentherapeut menseniek. Dat je toch veel met bewegen bezig bent. En ja, met sport, ik mis het zo. Ik was van plan afgelopen jaar alle verenigingen te gaan bezoeken in de gemeente Sluis. Allemaal echt persoonlijk te ontmoeten. En ja, ik heb er maar een paar kunnen bezoeken. En dat nog wel. En dat is wel jammer natuurlijk. Maar bij sport gaat mijn hart ook heel erg uit, ook naar de jeugd. Want ik denk dat je ook wel ziet, en misschien ook aan kleinkinderen ziet, ze zitten veel, ze hangen veel in elkaar, ze liggen onderuit op de bank. En dat bevordert natuurlijk ook toch de lengte van de spieren niet. En dat vind ik wel zorgelijk. We hebben in Sluis 4 gezonde scholen. En dat zijn er 2 in Oostburg, 1 in Aardenburg en 1 in, dat is het logo, inderdaad. En 1 in IJsendijke, dus IJsendijke, Aardenburg, 2 in Oostburg. En zo'n gezonde school, dat houdt in dat je heel erg let, de leerkrachten letten erop, dat ze goede voeding krijgen tussen de middag, dat ze veel aan sport doen. Eigenlijk het hele welbevinden. En daar komt ook bij dat we aangesloten zijn bij het JOG, dat is Jeugd op Gezond Gewicht. Daar zijn we ook bij aangesloten, dus ook daar wordt heel actief naar gekeken. We hebben 2 hele goede sportondersteuners en die begeleiden die kinderen goed. En we willen dit jaar, en ik hoop dat dat doorgaat, maar daar moeten de directeuren van de scholen toestemming voor geven, dat we aan kunnen sluiten of mee kunnen doen met de MQ-scan. En dat is een scan dat je elk jaar de kinderen van de basisschool kunt monitoren. Dan moeten ze een parcours afleggen in een bepaalde tijd. En aan de hand daarvan kun je zien of ze inderdaad voldoen aan een norm die gesteld wordt voor een kind van die leeftijd. Want de schoolartsen zijn er veel minder. Vroeger had je veel vaker schoolartsen. We hebben ook geen sportleraar lichamelijke opvoeding. Echt een vakleerkracht, een hbo-vakleerkracht die lichamelijke opvoeding heeft gedaan en die alle scholen langs gaat, die hebben we ook niet. En de leerkrachten doen ontzettend hun best om goed gymonderwijs te geven, maar ja, een vakleerkracht is daar wel 4 jaar voor aan het leren geweest. Ja. En dat scheelt wel. Dus dat mis ik wel. En vandaar dat het goed zou zijn dat we die MQ-scan zouden gaan doen. En Sport Zeeland en ook de provincie stimuleert dat heel erg. En wat is MQ-scan? Ja, die MQ, dat is inderdaad dat je dat is een afkorting. En dat betekent inderdaad dat je die
test gaat doen. Ik weet niet waar die Q voor staat, hoor. Nee. Maar zo noemen we dit. Maar dat is op een rug of zo dan? Dat is gewoon het hele bewegen. Dan moeten ze even hardlopen. Dan wordt er een soort behendigheidstest gedaan over een parcours binnen een bepaalde tijd. Oké. Ja, zo moet je dat zien. En dat is dus eigenlijk gedeelte sport. En ik zou inderdaad toch wel willen kijken of we in de gemeente Oostburg wat meer nog als sport zouden kunnen doen. Dat is meer activiteiten. De verenigingen zijn aan het kijken of ze meer samen kunnen werken. Om het toch heel acceptabel te houden wat de kosten betreft. Ik weet dat er wensen zijn in Oostburg en in IJsendijken voor een kunstgrasveld, voor de voetbal. En dan zeggen de verenigingen, wij zijn de enige gemeente, Rian, die geen kunstgrasveld heeft. In heel Zeeland. In heel Zeeland. In de Sluis is er geen kunstgrasveld? Geen één kunstgrasveld. Nee, nee. En jij weet hoeveel er in de gemeente Hulst zijn. Ja, ik weet het, ja. En ook landelijk. En dat zou nog een hele grote wetsvorm zijn om een kunstgrasveld aan te leggen in de gemeente Sluis. Alleen het afgelopen jaar met het hele COVID-gebeuren vond ik dat ik niet aan het college kon vragen, kunnen we een kunstgrasveld aanleggen. En de raad gaat daarover. En ook niet aan de raad. Aan de raad. En de raad gaat daarover. Die beslist. Die beslist, ja. Ja, de raad beslist daarover. Heel veel mensen weten het niet. Die denken dat ofwel de burgemeester of de wethouder. En daarom moet ook iedereen gaan kiezen natuurlijk. Inderdaad, ja. Kijk, het college komt met voorstellen en de raad beslist erover. Ja. Dus maar dat zou nog wel een wens zijn. Dus dat is het hoofdstuk sport, wat ik toch... En welke heb je nog meer gekozen? Ik heb nog gekozen duurzaamheid. En duurzaamheid, dat is een hot item tegenwoordig. Als je het woordje duurzaamheid maar noemt, dan zie je dat er subsidies voor dit zijn en subsidies voor dat. Ja. Maar het omvat wel veel meer dan alleen maar duurzaam bouwen bijvoorbeeld. Je hebt de regentonactie. Nou, die klimaatadaptatie heeft ermee te maken dat je probeert de burgers toch... zich bewust te laten zijn van wat er gebeurt in het klimaat. Ja. En we hebben gezien dat de laatste tijd, dat we nu 3 droge zomers op een rij hadden. Als er buien komen, hebben we soms buien van 100 mm of meer. En zeker heel plaatselijke buien. En vandaar dat we kijken naar met de burgers samen van, kunnen we iets doen aan bijvoorbeeld die regenton, dat jullie een regenton met subsidie kunnen kopen. Die regentonnen waren €20, waren voor €20 te kopen. Nou, dat liep storm in West-Zeeuws-Vlaanderen, maar ook in Oost-Zeeuws-Vlaanderen en ook in Terneuzen. En dat is ook wel leuk om te vertellen, dat we zoveel als Zeeuws-Vlaamse gemeenten samenwerken. We werken heel veel samen. Dat had ik voordat ik wethouder werd niet gedacht. Toen werkten we wel als waterschap veel samen met gemeenten, maar ook onderling. Dat in Zeeuws-Vlaanderen de gemeenten zo samenwerken, dat is echt geweldig. Ja. Dus toen was er een actie van de regentonnen. 192 in Sluis, 192 in Hulst en 384 in Terneuzen. Want Terneuzen is dan een keer zo groot. Die waren binnen 2 dagen allemaal verkocht. En dus toen hebben we... Is nog een actie gestart? Ja, daarna is er nog een actie gedaan. En het zou zomaar kunnen dat we dit jaar die actie weer doen. Alleen met het hele COVID-gebeuren konden we ze niet leveren. Dus we moeten al die regentonnen nog eerst leveren die we nu eigenlijk al verkocht hebben. En dan zien we van het najaar, ik hoop dan dat COVID voorbij is, of we dan nog een actie doen. En dat is toch ook om iedereen een beetje bewust te maken van dat water, dat zoete water. Dat is zo ontzettend belangrijk. Gebruik dat nu. En dat we dat niet zomaar weg laten lopen. En in de sloten zie je ook dat de boeren proberen het ook meer op te houden. Hè. Dus er komt veel meer bewustzijn toch voor het vasthouden van het zoete water. En ik ben dan ook de afgevaardigde van de gemeente Terneuzen, Hulst en Sluis naar de Zuidwestelijke Delta. En dat gaat over het watergebeuren voor heel Zuidwest-Nederland. Dat is dus Zeeland, West-Brabant en
de zeg maar, zuidkant van Zuid-Holland. Oh, En ja, dan kijken we naar het Volkerakzomeer. Maar ook daar dat we het zoete water proberen te behouden. En de Biesbos. Ik heb toevallig gelezen dat er een pompstation is dat gebouwd of dat... De Biesbos weet ik niet. Ja, want die pompt het water vanaf de Biesbos onder de Westerschelde door. Oh naar ja, Klingen, natuurlijk. Hè? Ja, Dat bedoel ik, hè? die lijn. Die lijn, ja, hè? die lijn. Ja, En dan komt ja. weer een extra pomp bij. Ja. En hoe zit het dan met België? Met België, daar hebben we eigenlijk niet zoveel, zijn we bezig met zoetwater. Want die pompen het gewoon zo... Ja, nou ja, het is wel zo dat bijvoorbeeld via de Braakman gaat er toch heel veel water vanuit België. We zijn ook verplicht om dat op te vangen. Ook op het kanaal van Gent naar Terneuzen moet dat opgevangen worden. Dat wel. Maar die hebben hun eigen beleid en die kennen ook veel minder waterschappen zoals wij die kennen. Dat is heel anders. Dat zijn nog meer daar polderbesturen, zoals dat hier vroeger ook was. Ja, ik heb het allemaal nog meegemaakt. Dat wel, dus dat is wel een verschil natuurlijk. Dus dat is die klimaatadaptatie en dan, dus dat is onder het kopje duurzaamheid hebben we die klimaatadaptatie, die regentonnen. En dan hebben we ook nog het afval, het grondstoffenbeleid. En dat is wel een item waar ik toch wel heel blij mee ben. Ook dat we dat op zo'n goede manier af hebben kunnen ronden. En dat is met samenwerking met de ZRD, hè? Dat is samen met de ZRD, ja. Zeeuwse Reinigingsdienst. Ja, dat is met de En daar hebben jullie ook een mooie flyer van, hè? Ja, daar hebben we een hele mooie flyer van, inderdaad. Oh ja, dat is de flyer, inderdaad. Mooi zeg, sluizen aan de bak. Sluis aan de bak, inderdaad. Ja, daar ben ik heel blij mee. Toen ik vorig jaar in september aantrad, toen was mijn eerste project inderdaad de afval, de verandering van het grondstoffenbeleid, het afvalbeleid. En dat hebben we toen opgezet en dat is nu voor een deel afgerond. Maar dit jaar volgt er nog een deel, dat betekent bij de hoogbouw. En dat afvalstoffenbeleid, ik moet zeggen, daar ben ik heel trots op de medewerker die dat toch allemaal verzorgd heeft. Op de mevrouw van communicatie, die hebben echt heel veel werk verzet. En voor de wethouder is het bijna probleemloos verlopen. Dus ja, dat is echt een compliment. Ik heb het wel eens anders gehoord, hè? Ja, ik weet het. Nou. Jij woont in Hulst en daar is toen veel commotie geweest. Ja, commotie. Ja, dat is waar. En daarom is dat zo'n belangrijke voorlichting, hè? Ja. En ik heb gezien dat er een heel mooi filmpje erover is. Dus zullen we daar eens even naar kijken? Prima, ja, graag. Elk jaar heeft u gemiddeld als inwoner zo'n 370 kilogram restafval. Best veel. Door ons afval beter te scheiden zorgen we samen voor een schonere toekomst. Daarom gaat het een en ander voor u en ons veranderen. Woont u in Katzandbad, Nieuwvlietbad of Schoneveld? Dan verandert er nu nog niks en informeren we u later. Voor de andere inwoners geldt: per 1 januari 2021 komt ZRD uw restafval minder vaak ophalen. En dat betekent dat u uw afval goed kunt scheiden. Woont u in een gebouw met meer dan 2 verdiepingen, dan gelden de volgende aanpassingen nog niet. Daarover vertellen we straks meer. Wij komen uw grijze restafvalcontainer 1 keer per 4 weken ophalen. U krijgt een papiercontainer die we ook 1 keer per 4 weken ophalen. De groene container halen we nog steeds 1 keer per 2 weken op. Plastic en metaalverpakkingen en drankenkartons verzamelt u in de daarvoor bestemde verzamelzakken. Deze worden 1 keer per 2 weken opgehaald en zet u aan de kant van de weg. De verzamelzakken zijn op te vragen bij de ZRD via zrd.nl of ZRD-app. De ZRD bezorgt de verzamelzakken bij u thuis. Ga naar www.sluisaandebak.nl om een keukenbakje voor GFT-afval aan te vragen. Met dit kleine bakje scheidt u eenvoudig uw keukenafval. We gaan u nu vertellen wat er voor u geldt als u in een gebouw met meer dan 2 verdiepingen woont. Er komen voor u meer verzamelcontainers om uw afval beter te scheiden. Door ons huishoudelijk afval te scheiden, verwachten we de komende jaren veel meer afval te recyclen. Daarnaast houdt u minder restafval over voor uw grijze container. Maar dat doen we samen. Sluis aan de bak.
Wilt u weten wanneer we bij u langskomen om het afval op te halen? Kijk voor meer informatie op sluisaandebak.nl. Ook vindt u daar een verwijzing naar de afvalkalender en afval-app van de ZRD. Nou Rian, sluis aan de bak. En het past precies in het informatief praatprogramma van Scheldemondig. Dit filmpje. Geweldig. Dankjewel. Fijn dat ik hier mijn verhaal kon doen. En ik kan je vertellen, Jan, het is een cadeau om wethouder van Sluis te zijn. Nou, het was een cadeau dat je hier aanwezig was in de studio. Graag gedaan. Zullen we het daarbij laten? Inderdaad. Oké, nogmaals dank. Nou, beste kijkers, dit was heel echt informatief over de gemeente Sluis. En de wethouder heeft dat schitterend verwoord. En ik heb echt genoten van dit gesprek. Dank u wel.